Nou, goeie. Jo, hou een mooi blomke. Mooi hè? Stoffelijke behandeling had. Ja, dat zie ik nodig weer. Dat had een skoft net kent, hè? Ik ben blij dat ik dat koer. Ja, zeker. Ik ben man die weer begonnen. Ja, Oké. dus ik ben blij dat we weer los maaien. Ja? Klant naar je mist en gewoon je hele dagelijkse ritme is voort. Het is toch heel anders dan als je gewoon heel dagen in de salon aan het werk bent. Ja. Maar ja, het is eerst wat aanpassingen en ja. Dus, Maar hoe is het om zo te werken? nou, met wennen, vooral het mondkapje, dat gaat heel vaak omheen, dus is het vaak zat te zien. Ja. Dus voor de rest, ja, we werken wel vaak met mofkes aan en in bescherming. Maar het is eerst wel even vreemd. Ik maak een massage, dat is natuurlijk heel anders een feeling dan wanneer je gewoon maar in vingers iets feelen kist. Ja. Maar blij, echt heel blij dat het weer dat we losmaaien. Ja, dat is gewoon echt wel een hele rare periode. Ik hoop nooit dat het er mooi uitziet. Nee. Nee, bizarre tijd. Maar dat is voor iedereen zo, hè? En, ja. Dus de meesten verlet gewoon van dat ze... Ja, en dat koek van de week ook wel duidelijk zien mooi bepaalde wenkbrauwen meestal. Dat is echt denk van, oké, hier had dus echt wekenlang geen mee bezig geweest. Dus je had wel heel veel, hoe mag ik het zeggen, gewoon, dat mensen gewoon heel blij binnen. En ik kijk, dat het resultaat werd. Er eerst zaten we het altijd in, dat je er gewoon bijwerkt. En de mensen missen ook hun persoonlijke verhaal. Hè. Ik werk één op één, ik ga net één ontwerp, dus het is altijd persoonlijk contact. En dat mensen gewoon zoiets hebben van ja, ik had dat ook mist. Hè. Gewoon ik uiterlijke verzwaring en het sociale gebeuren natuurlijk ook. Maar ik mijn inkomen, dus dat is die echt stil. Ja. Dus dat is wel een heel harde wereld. Dat komt er Ja. even bij. Ja, Ja. ja. Maar toen ik die vleemlijke wazen kreeg, die we weer iepen mochten. En toen die toon ze toen maar, zie ik iets van 34 WhatsApps van... wanneer heb je plek? En yes, maat, wat super. En ik hier nog 2 dagen van joh tot jou het zien aan het werk was, dus voor te horen, ja. Maar dan verneem ze wel, ja, dat beslist samen weer in het ritme. Ik bedoel, je verleert het net, maar ik had het wel heel erg mist. Gewoon echt de behandeling, Jan, en de meesten in ontspanning litten. En ja, en meestal ben ik heel blij dat je weer ergens heen kan. En meestal is iets van, nou, we komen net naar daar, net naar de kapper, net naar de masseur. Dus dat hebben meestal wel heel wat mist, ja. Ja, jong nog 3 klanten, dus ik denk dat het dan een uur is, ja, wat zien, jonge uren. En dan morgen nog en sneur tot 3 uren en dan snijden we lekker niks. En dan man die weer, maar ja, ik zei dat ik ken net meer in Helly, die weekend weer voort. En, maar dat we nou weer volop aan het werken, dat vind ik wel heel fijn. Mijn ritme is er weer, voor Tuzak, gewoon dat je ding weer door. Wist ik nog mem? Ik ben echt nog mem. En juf de laatste weekend? Ja, en een beetje jufvest. Ja, dat voel Hoe me doe je dat? soms wel een beetje aan. Want men weet helemaal niet hoe men het uitlezen moet, want ze zei juf het net. En ze tellen mooie sprongetjes. En nou ja, dat is wel heel leuk om te zien wat ze op school doen, want daar heb je soms geen weet van. Maar denk ik van groep 4 dat ze zoveel op de matten, ja, dat is best wel een hoop. Ja. Ik heb respect voor de meeste juffen hoe ze dat doen, want je moet heel veel geduld hebben. En dat is er dan net altijd even, denk ik. Nee. En die is ook heel blij dat ze weer naar school kunnen. En mem ik. En Memek, ja, mooi voor mij wel alle dagen weer naar school. Het zal eerst nog maar 2 dagen blijven, maar dan is alles weer een beetje zien gewoon het dagelijkse ritme.